So that sounds great. Even kijken, ik ben Stefan kwijt. Mention one thing that you're the most proud of. What would it be? Het draait nog wel, als het goed is. Deze heb ik verkeerd opgedaan. Hey, hoe lang ben jij hier vandaag? Ik weet niet. Sta jij ergens met je auto? Kunnen ze met je op foto? Als je naar de foto wil op de auto. Die van etnische auto's houdt. All the way from Germany. Girl Collector!
Maar niet. Het podium kan aardig wat hebben, maar het is misschien... Ja, wat een beest van een auto. Wat een beest van een auto. En volgens mij, ik kijk op mijn horloge. Was dit? Hey, here we go! Die 458 is één van zijn favorieten. Die echt een lekker Ferrari sound. Zo.
Here we go! Dames en heren, heel erg. We staan stoelen genoeg. Ondertussen, die rijdt